Het is gebruiksvriendelijk, veilig en heeft verschillende handige functies voor zowel particuliere als zakelijke klanten. Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben al het nieuws voor u op een rij gezet. Al het belangrijke nieuws. En we beginnen met het bericht dat Nicolás Maduro vandaag voor de New Yorkse rechter verschijnt. Nou, de hele wereld heeft het kunnen meemaken. Zaterdagnacht, in de nacht van vrijdag op zaterdag, heeft Amerika een inval gedaan in Venezuela. En daarbij zijn de president Nicolás Maduro en zijn echtgenote gearresteerd. Zij zijn naar New York gebracht. Er is heel veel over te doen geweest natuurlijk wereldwijd. Mensen zijn verbaasd over de wijze waarop zomaar een president en zijn echtgenote uit de hoofdstad van Venezuela kon worden gehaald en naar Amerika kan worden gebracht. Wat dat allemaal voor gevolgen heeft, daar zijn mensen nog een beetje onzeker over. Volgens Donald Trump gaat Amerika Venezuela runnen, maar wat dat precies betekent, dat weten we niet. Wat we weten is dat president Nicolás Maduro vanochtend het detentiecentrum in New York heeft verlaten en met een helikopter is vervoerd naar de rechtbank. Samen met zijn vrouw Cilia Flores zal hij voor de rechter moeten verschijnen wegens drugs- en wapenmisdrijven. Dus dat is de reden dat Amerika Maduro uit Caracas heeft gehaald. Er staat 50 miljoen op zijn hoofd en hij en zijn vrouw worden beschuldigd van drugs- en wapenmisdrijven. Voorlopig zitten ze vast in het Metropolitan Detention Center. De consequenties voor Venezuela zijn onbekend. Daar is heel veel over te doen en later in deze uitzending hebben we onder meer het laatste nieuws van een stap die de Venezolaanse regering op dit gebied genomen heeft. Curaçao volgt Nederlandse lijn. Dat werd duidelijk tijdens de persconferentie, de ingelaste persconferentie die zaterdag werd gehouden met onder meer minister-president Gilmar Pik-Pisas. Hij zei zelfs letterlijk op een vraag van een van de journalisten: wat is uw mening over de situatie rond Maduro? Dat zijn mening niet belangrijk is. Curaçao volgt de lijn van Nederland en de Nederlandse regering is verantwoordelijk voor het buitenlandse beleid en ook voor defensie. In die zin wordt er niet door Curaçao gereageerd op deze ontwikkelingen. Nederland die bekijkt de situatie. Er zal ook in het parlement binnenkort over gesproken worden. Men vond het eerder nog te vroeg om de actie van Donald Trump te veroordelen. Andere Europese landen hebben dat wel gedaan omdat het in strijd zou zijn met internationaal recht. Maar Curaçao heeft in deze niet een stem en die willen ze ook niet laten horen. Maar wij volgen de lijn van het Koninkrijk. En wat er gaat gebeuren, dat heb ik al eerder gezegd, dat is nog onzeker. Vendemundo Venezuela wacht ontwikkelingen af. Ook de Venezolaanse gemeenschap hier op Curaçao heeft natuurlijk meegekregen wat er gebeurd is met Nicolás Maduro. Er zijn wat mensen geweest op Curaçao die dit gevierd hebben met stickers, met rondtoeterend over het eiland rijden. Maar het was een kleine groep. Veel Venezolanen wachten af en de organisatie die opkomt voor de belangen van Venezolanen op Curaçao zegt dat ze ook eerst willen weten wat dit betekent voor een regime change, voor een verandering van de regering, van het regime, wat dit voor directe gevolgen heeft voor de mensen in Venezuela. Pas dan zou het reden kunnen zijn om feest te vieren. Dat wordt nu nog niet gedaan op Curaçao. Topdrukte op luchthavens, dat is een gevolg van de Amerikaanse actie. Als gevolg van die actie in Caracas is er 24 uur niet gevlogen door Amerikaanse luchtvaartmaatschappijen en ook niet door Nederlandse luchtvaartmaatschappijen. Air Canada vloog wel, ook Divi en ZR vlogen en ook van Zuid-Amerika kwamen er vluchten naar Curaçao, Aruba en Bonaire toe. Maar de grote maatschappijen die zijn pas zondag weer gaan vliegen. Dat zorgde voor heel veel drukte. Er was op Aruba sprake van een Super Sunday, 17.000 passagiers, 78 vluchten verwerkt. Dat was een enorme operatie en dat is afgelopen zondag al daar geweest. Maar nu zitten we nog met de situatie dat op Curaçao, dat ook op Aruba en op Bonaire mensen niet naar huis hebben kunnen gaan. TUI heeft al laten weten dat ze een tweede ophaalvlucht naar het Caribisch gebied sturen. Want zondag waren er zowel van KLM, TUI als Corendon extra repatriëringsvluchten, maar het is niet voldoende. Je ziet op de beelden mensen die voor het bureau van TUI staan
En willen weten wat er precies aan de hand is. Die tweede vlucht die zou woensdag komen, maar mensen moeten er wel opnieuw voor boeken. En omdat mensen niet weten wat er aan de hand is, zijn ze vanochtend naar het hoofdkantoor van TUI gegaan. Er moest zelfs bewaking komen om te zorgen dat iedereen netjes in de rij bleef wachten voordat ze werden behandeld. Dat er geen opstootjes konden ontstaan. Maar in ieder geval zorgt dat voor onrust. In de bovenwinden is men in ieder geval zover dat sommige scholen niet door kunnen gaan, omdat docenten en soms ook leerlingen afgelopen zaterdag niet op tijd terug konden komen om weer les te gaan geven. Dus het heeft nogal wat gevolgen op dat gebied. Veel controle bij Fuikdag. Los van alle ontwikkelingen internationaal was er natuurlijk ook gewoon Fuikdag afgelopen zondag. Eerste zondag van het jaar en veel mensen hebben weer genoten van het dobberen in het water. Of dat nou op een iets wat kleiners was, op een sea-doo was of op een boot was of gewoon op een bedje. Maar mensen hebben genoten van Fuikdag. Het was opvallend verder dat er veel boten met motorpech te maken kregen. Volgens informatie van betrokken diensten moesten zeker 10 vaartuigen door de kustwacht en reddingsdienst Citro op sleeptouw worden genomen. En dat is meer dan in de afgelopen jaren. Ook zijn er 20 boten gecontroleerd. En daarvan zijn veel boten gecontroleerd, maar bij 20 boten beschikten ze niet over de juiste vaar- of keuringsdocumenten. En moesten ze dus terug naar de kust en eerst de zaak regelen voordat ze de mensen naar Fuikdag konden brengen. Het was dus een groot feest. In de middag, 's ochtends waren er al veel mensen, maar tussen 2 en 5 was het heel druk. En dat was verder allemaal goed verlopen, hoewel veel auto's verkeerd stonden geparkeerd. En die zijn voor een deel weggehaald of mensen hebben een boete gekregen. En er is 1 man aangehouden na een vechtpartij op een charterboot. Ook werden sommige mensen onwel en kregen medische hulp. Houssam Ansari overleden op 98-jarige leeftijd. Is op 3 januari Houssam Ansari overleden. Hij was een Iraans-Amerikaans politicus, diplomaat. Maar wij kennen hem vooral als ondernemer. En de Extra schrijft vandaag: met zijn overlijden staat er nog steeds een hoger beroep op de rol. Hij was de grote man achter Enya voor een tijd, maar ook de man die ervoor heeft gezorgd dat het bedrijf heel veel financiële problemen heeft gekregen. Het is een rechtszaak door de centrale bank tegen het team van Ansari, om het maar zo te zeggen. Hij is niet de enige, hij is niet persoonlijk verantwoordelijk, maar zijn team, zijn bedrijf wel. Maar het overlijden zorgt wel voor een nieuwe ontwikkeling in deze zaak die al jaren sleept en waarvan het hoger beroep nog moet worden behandeld. Brandweer wil meer aandacht voor preventie. De Curaçaose brandweer heeft tijdens de jaarwisseling van 2025 naar 2026 binnen 24 uur 28 keer hulp verleend op verschillende locaties. Het varieerde van kleine incidenten tot mogelijk ernstige situaties, zoals een brandend onbewoond houten huisje in de buurt van Westpunt. Veel branden, veel incidenten hadden te maken met onvoorzichtig gebruik van vuurwerk en situaties waarbij vuurwerk op brandbare materialen terecht kwam. Brandweer heeft al aangegeven dat ze in 2026 meer informatieve bijeenkomsten willen organiseren op scholen, bij maatschappelijke organisaties en met bewoners van de wijken. Tijdens deze bijeenkomsten zal praktische informatie worden versterkt over het voorkomen van brand, hoe te handelen in noodsituaties en het juiste gebruik van basisveiligheidsmiddelen. Dat is nodig, aldus de brandweer, want preventie is een essentieel onderdeel van het werk van de brandweer. En daarom gaan ze die informatiecampagnes geven. Wij gaan even naar een break, we zijn zo bij u terug. Vida te Mobilier y vos mereces una manera más fácil para atender vos asuntos na bancário. Com a app novo de Banco de Caribe, tudo consta na vos alcance. Login fácil, hace transferencia rápido y vos saldo sempre na mão. Tudo de solo aplicación. Descargue por the App Store of Google Play, registrar em diz algum passo e começar a explorar a world. Rápido, seguro e desenhar para quadra com boa necessidade. Banco de Caribe.
extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht, extra is erbij. Volg Extra Digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra Digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. Vamos celebrar com Extra su 50 aniversario. Com un tremendo super mega campaña 50 años. Regalando más de 50.000 florines a premio. Entre otros, pasaje y estadía en Holanda para 2 personas. Estadía de Hotel Sandals, microwave, stove, frigider, cama, bondi gasolina, bondi comida y hopi más. Premio principal, un auto Kia Picanto. Busca Bocorán Extra Turdia, subir de website www.extra.cw y participa para Botadén. Suerte! We hadden het net al even over Fuikdag op zondag, maar zaterdag was de opening van het carnaval en dat was ook een groot feest. Er waren weer heel veel mensen tijdens de eerste jump-up van 2026. Dat was ook een groot succes. En er was een groot feest in het festivalcenter met onder meer de zanger uit Trinidad en Tobago, Machel Montana. En daar waren ook heel veel mensen aanwezig en die hebben genoten van de opening van het carnavalseizoen. Het is vroeg dit jaar en halverwege februari zal het alweer afgelopen zijn. Dus er zullen de komende tijd heel veel activiteiten zijn. De politie hield afgelopen weekend controles in Pietermaai. Het was een grote verkeerscontrole met speciale aandacht voor illegaal parkeren. Er werden verschillende voertuigen in beslag genomen en ook zijn verschillende voertuigen weggesleept. Het gaat om mensen die naar Pietermaai gingen om lekker te eten of uit te gaan of te drinken of wat dan ook. Maar de politie zal blijven controleren dat ze wel hun auto's correct parkeren. Ook was er dit weekend een ongeluk bij de wijk Kent U Zelf. Ernstig verkeersongeval. Er was een automobilist, die reed in een Kia SUV. En die kwam midden op de weg op zijn kant terecht, nee, op het dak terecht. Die was helemaal over de kop gegaan. Er werd ook tegen een andere auto, een Hyundai, aangereden. Het blijkt dat de vrouwelijke bestuurder van de Hyundai onwel is geworden. En de Kia kwam door een ongeluk dat daardoor verscheen op zijn kop terecht. De impact van de ongeval op de bestuurder was groot. Zij reed tegen een huismuur aan, dus het was een enorme chaos op de weg. Er kwam ambulancepersoneel natuurlijk. De bestuurder van de SUV liep gelukkig lichte verwonding op aan zijn voet en werd door het ambulancepersoneel doorverwezen naar de huisarts. En ik zeg gelukkig dat het namelijk niet erger is afgelopen. En de vrouw die het ongeluk veroorzaakt heeft, die is naar het CMC gegaan voor medische behandelingen. Het gebied werd enige tijd afgesloten zodat forensische specialisten hun werk konden doen. Op Aruba zijn de eerste 2 verkeersdoden van het jaar gevallen. Nauwelijks 5 dagen na het begin van het nieuwe jaar heeft Aruba al 2 verkeersdoden te betreuren. Zondag iets voor middernacht werd er een ongeval gemeld op de LG Smith Boulevard, waarbij een SUV 2 voetgangers heeft aangereden en vervolgens is doorgereden. De politie is er naartoe gegaan en ambulancepersoneel heeft medische hulp aan beide slachtoffers verleend, maar helaas kon er voor hen niets meer worden gedaan. Er is natuurlijk een zoektocht gegaan naar degene die daadwerkelijk heeft doorgereden. En de politie is op zoek naar de auto. Het zijn de eerste 2 verkeersdoden van het jaar. En het gaat om 2 in de Dominicaanse Republiek geboren mensen. Een echtpaar die dus bij dit ongeluk om het leven zijn gekomen. Treurig nieuws. Dan internationaal nieuws. Ik gaf het net al aan, de laatste ontwikkelingen binnen Venezuela over de arrestatie, de ontvoering van president Maduro. De Venezolaanse interimleider Delcy Rodriguez, zij is nu degene die aan de macht is in Venezuela, heeft een commissie opgericht die de vrijlating van president Nicolás Maduro en zijn vrouw moet regelen. De nieuwe commissie wordt geleid door parlementsvoorzitter Jorge Rodriguez en dat is de broer van de interimleider en minister van Buitenlandse Zaken Ivan Gil.
Ook minister van Informatie Freddy Núñez neemt deel aan de commissie. En Maduro wordt in Amerika beschuldigd van drugssmokkel en narcoterrorisme. Maar Venezuela wil dat hij wordt vrijgelaten. En daar gaan ze nu mee aan de slag met deze commissie. Die is ingesteld. Rodriguez is nu aan de macht, maar ze noemt nog steeds Maduro de enige echte president van Venezuela. Verder zijn er veel berichten over manifestaties in verschillende steden in Venezuela. Zowel voor- als tegenstanders van Maduro zijn de straat op gegaan. Er zijn tanks gesignaleerd. Er zijn natuurlijk beelden vrijgegeven over de aanval van Amerika, waar minstens 30 doden in Venezuela zouden zijn gevallen. Er gebeurt heel veel in het internationale nieuws en we proberen u zo goed mogelijk daarvan op de hoogte te houden. Dat doen we morgen weer en ik hoop dat u dan weer kijkt. Allerbeste, tot ziens, dag.